Goeiedag, fijn dat je bent. We doen vandaag Excelsior, FC Dordrecht, de rentree van Rob Jacobs. Top short track vanuit de Dordtse IJshal. En we beginnen met Feyenoord-Ajax van gisteren. Over die wedstrijd lopen de meningen natuurlijk weer formidabel uiteen. Maar één ding lijkt niemand te betwisten. Feyenoord verdiende gewoon meer dan de uiteindelijke 0-0. Een dag later overheerst dan ook nog steeds de Rotterdamse teleurstelling. Op het trainingsveld wordt er ook vandaag niet gescoord. De selectie is namelijk vrij. Maar in het Maasgebouw nemen de trouwste supporters nog even de 0-0 nederlaag door. Want zo voelt het. Ik was gistermiddag hier ook nog even toen de spelers kwamen. Nou, hier komt gewoon merk aan de spelers ook. Dat gelijk allemaal met de auto weg, hop. Handje opgesteken en wegwezen. Ik had gisteren ook zo'n doos vuurwerk klaarstaan om richting Van der Valk of hier te gaan als ze terugkwamen. Had ik ook al tegen Jordi gezegd. Ik zeg, als hij wint, ik zeg, kom je niet ongemerkt Rotterdam binnen. Maar ja, hij blijft op zolder staan, die doos. Dus, Alweer? Ja, alweer. Ik ben bang nog heel veel jaren. Nu is er heel veel te doen rondom Kazim. Is het nou wel of geen goede spits? Zeggen jullie het nou eens? Half om half. Er zijn heel veel mensen die hier inderdaad Kazim liever zien gaan als dat hij blijft. Ik heb wel wat met dat mannetje, maar het is geen echte spits. Hij blijft gaan, dat 2 keer 3 kwartier. Maar qua afronding is het helaas jammer. Ook gisteren tijdens de persconferentie waren er veel vragen over Kazim. Waarom Rutte hem het vertrouwen blijft geven, terwijl hij tevreden amper meer laat invallen. In onze manier van spelen vind ik hem beter. Anders zal je allemaal wel opstellen. Tegelijkertijd in de mixzone zijn de ploeggenoten niet blij met de kritiek op Kazim. En Kazim zelf krijgt vooral vragen over zijn gedrag van gisteren. En als wij dan vragen wat er nou speelde met Sillissen, reageert hij al even vreemd. Don't play silly games with me, man. You can see from the cameras what goes on. I'm sure today they had a lot of cameras and I'm sure today they saw a lot of reactions. Don't try and get me to. I'm 28 years old, brother. I've been doing this since I'm 16. Come on. Natuurlijk ligt het probleem van weinig scoren niet alleen bij Kazim. Maar hij is wel de grootste blikvanger. Want iedereen ziet waar het misgaat bij Feyenoord. Ook gisteren weer. Ja, nou, laten we zeggen dat 3, 4, misschien 5 momenten in een wedstrijd Feyenoord had kunnen scoren. Ja, dat moet je gewoon doen. Wat Kazim allemaal aan het doen was, vond ik ook. Ja, dat had niet veel met voetbal te maken. Net als in die thuiswedstrijd in Rotterdam. Toen er ook een overwicht was en ook de kansen niet benut werden. Ja, had je dat vandaag ook moeten doen. Dus ik denk dat dat de ontbrekende factor is. Ik snap niet waarom hij zich zo druk maakt om al die randzaken en die kleine relletjes en die ruzietjes. Heel jammer, want met echt een goede spits staat Feyenoord veel hoger dan deze bijna beschamende plek, vind ik. De vraag die niet alleen vandaag speelt, maar die de komende tijd steeds vaker gesteld zal worden, is of Feyenoord nu door moet gaan met Fred Rutte. Ik heb gezegd toen Fred Rutte kwam, ik vind hem grijzer als de meest grijze muis die er is. Alleen ik sta hier natuurlijk wel eens op de training. En ik vind het voetbal aanzienlijk beter als onder Koeman. Martin van Geel zegt, we willen met hem doorgaan. En waarvoor gebeurt het dan niet ineens? Het duurt toch allemaal veel te lang? Dadelijk zeggen Rutte van toedeloe jongens, gelijk naar Duitsland of zo. Wat vind jij, wat moet Feyenoord doen? Verlengen. En zo snel mogelijk. Goede trainer, goed elftal neergezet. Draagkracht bij de spelers, belangrijk, draagkracht bij de achterban. Feyenoord ook voetballen toch wel wat stapjes verder geholpen, dus verder gaan. Al die spelers zijn ook heel lovend over hem, die maakt hij ook echt beter. Waar hij gewerkt heeft zijn de mensen heel lovend over hem, alleen die laatste stap, ja. Begint toch zorgwekkend te worden nu, toch? Mm-hmm. Ja. Moet Feyenoord dan doorgaan met Rutte? Nou, daar moeten ze wel heel kritisch naar kijken. Ze moeten heel kritisch kijken naar hoe dit seizoen ook afloopt. Maar ik denk niet dat het slim is om nu al te zeggen van we gaan hem door, we geven hem een contractverlenging of niet. Nee, dat zou ik helemaal laten afhangen van wat er nu gebeurt. We gaan het zien. FC Dordrecht dan, dat won afgelopen weekend eindelijk de eerste thuiswedstrijd van het seizoen. 1-0 werd het tegen Excelsior, maar ondanks dat is het gat op de ranglijst tussen beide ploegen nog steeds 10 punten in het voordeel van Excelsior. Dat is opmerkelijk, want ze hebben een vergelijkbare begroting van ongeveer 4 miljoen en een stadion met vrijwel dezelfde capaciteit. Wij gingen op zoek naar het antwoord op de vraag waarom de Eredivisie Excelsior zoveel beter lijkt te passen dan FC Dordrecht. Voorafgaand aan de wedstrijd tussen FC Dordrecht en Excelsior is de spanning bij de thuisploeg voelbaar. Dit duel kan wel eens cruciaal zijn voor de Dordtenaren in de strijd tegen degradatie. Bij het Excelsior van trainer Marinus Dijkhuizen ligt dat wel anders. Zijn ploeg is bezig aan een prima stabiel seizoen. Het verschil op de ranglijst bedraagt vooraf 13 punten. En dat is veel
voor twee clubs die veel gemeen hebben. Als ik zo om me heen kijk, ze hebben allebei een leuk klein stadion, wat goed vol zit. Spelen allebei op kunstgras, hè, zijn het ook gewend. En ja, Excelsior speelt wat, daar is wat meer rust, hè, daar hoor je weinig altijd over. Er komt weinig naar buiten. Dordrecht is wat, ja, daar gebeurt nog wel eens wat onrustiger. Maar in principe vind ik dat ze allebei ja, goed begeleid worden en geleid worden. En dus wat dat er gaat, zijn het mooie voorbeelden van kleinere clubs die toch ver kunnen komen. Het wemelt aan de Krommendijk van spelers en oudspelers die voor zowel Dordrecht als Excelsior hebben gespeeld. Nico Jaling bijvoorbeeld. Ook hij weet dat beide clubs een begroting van rond de 4 miljoen euro hebben en een spelersbudget van ongeveer 1 miljoen. Maar hij snapt wel waarom Excelsior het makkelijker heeft in de Eredivisie. Als je Excelsior ziet, die al een aantal jaartjes met hetzelfde spelersmateriaal elke seizoen weer tevoorschijn komt, dan zullen er misschien 1 of 2 wisselingen zijn. Maar ten opzichte van Dordrecht is natuurlijk voor het eerst in de Eredivisie gekomen. Moeten zich aanpassen, andere beveiliging, ander stadion, ander licht. En ze hebben natuurlijk een hoop huurspelers waar ze op moeten gaan wachten tot, zeg maar, het seizoen bijna begonnen is. En dat de clubs zeggen van nou, die zitten bij ons in de selectie en die gaan we pas verhuren. Maar dat wil wel zeggen dat het seizoen bijna begonnen is en dat je nog steeds niet aan je vaste elftal kan gaan sleutelen. Van Michem dreigt met een actie. Dacht even dat hij zijn tegenstander voorbij was. Is toch niet het geval. Er wordt dus verdedigd door Dordrecht, Steenvoorde. Nee, Excelsior heeft natuurlijk meer ervaring met het spelen op het hoogste niveau. In ieder geval in recente jaren ten opzichte van Dordrecht. Voor Dordrecht is het 20 jaar geleden en Excelsior, ja, zo'n beetje de nieuwe heen- en weerboot, het nieuwe Volendam. Die gaan steeds op en neer, Eredivisie, Eerste Divisie. Dus ja, Excelsior wist misschien wat beter wat er gevraagd werd, ook op het hoogste niveau. En dat verschil in ervaring zie je ook op het veld terug. Bij Excelsior lopen nog een x-aantal spelers die al wat Eredivisie ervaring hebben. Kruis, Alessar, Bruins. Dat zijn toch spelbepalende spelers bij Excelsior. En bij Dordrecht heeft volgens mij alleen Ojo wat Eredivisie ervaring. Maar ervaring of niet, vandaag heeft Dordrecht een veldoverwicht, krijgen beide teams een paar kansen, maar is het de thuisploeg die wint met 1-0, dankzij een goal van Mart Lieder. Dordrecht is dit seizoen al vaak afgeschreven, maar misschien is de ommekeer nu ingezet. Zoals ze nu spelen, is het in ieder geval beter als voor de winterstop. Bij Dordrecht was het voor iedereen, voor de totale organisatie, zo'n sensatie dat ze naar de Eredivisie gingen. Daar hebben ze echt moeten doormaken. Daar waar Excelsior eigenlijk wel in alle geledingen toch wel weet wat dat inhoudt. Mag het licht uit? Het licht gaat uit. De Dijk, hè? Hij was trainer van Feyenoord, Sparta en Excelsior. En natuurlijk ook van amateurclub Neptunus Schiebroek. Aan het eind van het vorige seizoen vond Rob Jacobs het mooi geweest. 70 jaar en tijd voor andere dingen. Niettemin maakte hij zaterdag zijn rentree op de bank bij Neptunus Schiebroek. Dat speelt in de tweede klasse zaterdag. En het zal niemand verrassen, bij de rentree van Jacobs wordt het spel gelijk om je vingers bij af te likken. Ik denk dat er nu 2 nieuwe spelers ingevlogen worden, Aad, hè? Worden nu 2 nieuwe spelers ingevlogen. En lekker 3 punten bijschrijven. Jongens, kom op. Scheids, fijne wedstrijd. Oké, vriend. Een half jaar heeft zijn voetbalpensioen geduurd. En nu is hij terug als trainer. Rob Jacobs, 71 jaar. Nadat Wim Schouten na de eerste seizoen zelf moest vertrekken bij de zaterdag tweede klasse, werd door Neptunus Schiebroek een beroep gedaan op Jacobs, die het trainerschap al snel miste. Dat gaat zo snel voorbij. En omdat je je hele leven in die voetballerij hebt gezeten en dan is het op een gegeven moment niks meer. Ja, inderdaad, niks meer. Alleen maar kijken. Ja, het is mijn ding. Ik ben ermee opgestaan en ik ga ermee naar bed. Dus dat is wel mijn ding. Lekker zeg. Hè? Niet alleen Jacobs, maar ook het eerste elftal van de zondagtak stopte na het vorig seizoen. Dat team speelde in de eerste klasse. En het verschil in niveau is merkbaar. Oh, godverdomme zeg. Het tweede klas KNVB vond ik qua voetbal niet een klasse waar ik me lekker bij voel. Ik ben wat meer gewend. Nou, en dan gaan we maar proberen om daaruit te komen. Met z'n allen. We moeten het met z'n allen doen. En je staat vierde, dat is nog niet eens een slechte uitgangspositie. Maar het kan gewoon beter. En ik breng het op mijn manier over. Nou jongens, voetballen nou, kom op! Hé! Hey! En ja, dat pikken ze dan toch wel op ook. En,
En dat werkt. Het werkt gewoon. Niet omdat we nou winnen, maar ik voel gewoon dat het werkt. Het moet roleren in dat middenveld. Dat is voor hun moeilijk te verdedigen. We moeten naar die tweede goal toe. We gaan dat niet verdedigen. We gaan aanvallen. We gaan die tweede goal proberen te maken. Maar dat moet via de zijkanten. Tijdens de wedstrijden heeft Jacobs de leiding. Maar de trainingen laat hij aan anderen over. De jaartjes gaan nu tellen. En ik kan nog alles doen. Maar het gaat een beetje moeizaam. En op de training moet je toch iets voor kunnen doen. Als dat niet meer kan, dan moet je dat aan een ander overlaten. Kijk, met die bal, ik kan ook een penalty nemen. En als hij hem van de Euromas aflegt, dan leg ik hem ook zo dood om de schoen. Maar mijn knieën doen zeer. Nou, dan moet je daar toch mee stoppen. En dan kan ik geholpen worden aan die knieën. Maar ik zeg het eerlijk, ik ben een beetje een scheidhit. Ik ben bang. Ik ben bang dat telkens ineens iets met mijn knie gebeurt. Of dat er een verkeerde knie aan zit als ik even weg ben. Ja! Ja! Lekker die Lila, een goede bal van die Max. Je zei die jaren gaan tellen, dat zei je ook toen je stopte. Hè? Je zei als ik doorga dan blijf ik vandaag of morgen dood op dat veld. Ja, ik ben weer een half jaar ouder. Hè? Maar ik denk dat het ook uiteindelijk op het veld ook eindigt, denk ik. Maar daar willen we nog even mee wachten dan. Ja, lekker. Lekker. Lekker, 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 lekker. Shorttrack wordt in Nederland steeds populairder. Dat was afgelopen weekend in Dordrecht duidelijk te merken. Tijdens het Europees kampioenschap ging regelmatig het dak eraf in de uitverkochte Dordtse ijshal. Dat kwam natuurlijk door de goede prestaties van de Nederlanders, met als uitblinker Europees kampioen Shinky Knecht. Maar zeker ook door de opzwepende show van muziek, licht en natuurlijk flitsende sport. Ja, dit is wel hoe ik het erg leuk vind. Dus als het zo vaker is, dan gaan we er vaker naartoe natuurlijk. Uitverkocht. Ik denk dat iedereen het hier erg naar zijn zin heeft vandaag. En ja, de prestaties erbij, dan maken het natuurlijk helemaal fantastisch. It's really very good because when you're skating with the Netherlands men, it's make some noise and it's really impressive. Ik kon niet stil zitten op de stoel, man. Dus ik ben aan bijgekomen nog. Dat er zoveel gebeurt, kun je daar juist mooie beelden van maken. En wat is voor jou een heel mooi beeld van shorttrack? Ja, dat is lastig. In ieder geval waar je meerdere rijders in de bocht hebt hangen met de handen op de grond. Dan zie je de sport echt in ieder geval. En ik denk dat we op deze manier ook heel veel jonge kinderen en jonge sporters kunnen enthousiasmeren voor de sport. En het schaatsen is geweldig. Iedereen wil wat met shorttrack en we hebben geprobeerd zo goed mogelijk iedereen ook echt kennis te laten maken met sport. Het was echt een waanzinnig weekend. Over 2 jaar wereldkampioenschap Ahoy. Capaciteit 8.000-9.000 man. Hè. Hier zitten kleine 2.500. Ik ben ervan overtuigd dat we vol zitten. Want iedereen die hier is geweest, iedereen die hierbij wilde zijn, iedereen die het thuis op televisie heeft gezien, die gaat terugkomen of die gaat komen. Daar ben ik 100% van overtuigd.
Dat was het voor vandaag. Morgenavond Sparta TV. Woensdagavond de bekerwedstrijd van Excelsior bij Roda op de radio. Vrijdag is Etienne er alweer met FC Rijnmond. En zondagavond zien wij elkaar dan weer terug. Marco Bogers is dan onze gast in FC Rijnmond. Graag tot dan of tot eerder. Hoe dan ook. Bedankt voor het kijken. Dag.